Goedemorgen, leuk dat je weer kijkt. Het is hier echt een stralende zomerochtend. Iedereen slaapt nog. En we kunnen lekker genieten van een fijne warme zomer. Ik hoop je hebt het ook goed, waar je ook bent, op vakantie of thuis. Nou, het was een weekje waar we diverse kleine klusjes deden. Maar wat vooral superleuk was, is dat onze dochters hier zijn met vakantie voor de hele maand. Dus we genieten van elkaar en de gezelligheid, doen leuke dingen, eten heerlijk en kunnen lekker gaan zwemmen. Ik laat je een paar dingen zien die we gedaan hebben. Zoals dit kleine terrasje hierachter opgeknapt. In een van de komende video's ga ik jullie meenemen weer naar een supermooie brokantmarkt. En wil je dit niet missen, abonneer je dan op onze kanaal met het belletje erbij. Zo mis je niet eens zelf een video, maar wat ook heel fijn is, je helpt ons enorm mee met onze YouTube kanaal en de zichtbaarheid ervan. Dus laat een like achter, stel ons een vraag en comment en wij zouden daar heel blij mee zijn. Dus, dankjewel alvast en veel plezier met kijken. Nou, dit wordt mooi hoor. Dit zit helemaal vol met Oude lijm of lijm of houtvuller. Houtvuller, ik weet niet wat. Maar ik ben blij dat ik een antiekopleiding heb. Je weet wat je moet doen. Ik weet precies altijd wat ik moet doen. Gelukkig maar, schat. Ja, en dit moeten we ook nog lijmen en dan met het spanband Ik heb het hier vastmaken. met ammoniak schoongemaakt. Met wat een goed. oplosmiddel. Zoveel mogelijk. En je kunt aan de binnenkant zien, hier aan de achterkant zit een soort stripje. Ja, Wat ze hebben gemaakt. ja, En dat geldt ook voor midden-achter. ja. Dus Ja, het is maar een antiek stuk, zeggen we maar. voor 50 euro heb ik het gekocht. Maar ik vind hem ook gewoon heel mooi. Laat het even goed zien. Hij heeft hele mooie dingetjes. Hij is echt heel mooi. Mooi versierd, maar niet te veel. Deze zijn heel leuk. Echt een goede restaurateur zou die ook weghalen en schoonmaken. Maar ik vind het wel prima zo. En de pootjes zijn leuk. Ook niet te groot, niet te gek. Ja, ik vind hem heel leuk. Dus hij gaat... Ik wil dat nog opsturen. Later. Ja, We beginnen met... Kijk, deze balkjes ga ik hier. en daar ga je het mee En vastmaken. dan gaan ze hier over de... Oh, dat is beter. Tot 2 keer toe gaan ze Oké. over de dingen heen. Maar goed dat jij dat weet. Nou, we zien dat hij is best beschadigd. Ik zal het even om. Dus er zijn oude krassen op, watervlekken, noem maar op. Maar het is wel gemaakt van 1 stuk hout. Hier is de knoest. En ja, ik vind het niet erg als hij een beetje... als hij nog sporen heeft. Want wij zullen ook niet met super zachte handen omgaan mee. Hier in ons tuintje. Dit is eigenlijk het pleintje hè, met de tomaten. En dit is net achter het fontein. Maar hier is het eigenlijk nog de grootste rommel. En weten we ook niet wat we verder mee willen doen. Maar hier staat de pomp als we hem gebruiken. Want boven is de andere tuin. En hier is de fontein met bronwater. En hier zie je al die buizen, die zijn van de pomp. Maar hier hebben we dus af en toe stroom nodig. En in plaats van altijd een kabel te trekken, Jules vond het een goed idee om hier een stopcontact te maken. Nou, en ik ben heel blij dat hij verstand heeft van elektriciteit, want ik begrijp er helemaal niks van. Kijk, hier is Jules bezig. Maar, nou, ik heb geen idee wat je aan het doen bent. Ik zie hier heel veel kabels en een buis. En, Ik ga voor het stopcontact buiten ga ik deze buis gebruiken om doorheen te leiden. En dan hebben we buiten voor de waterpomp hebben we een stopcontact in de buurt. In plaats van iedere keer 10 meter verlengsnoer uit te rollen. ja. Maar oké, dus jij weet wel hoe je dat moet doen, neem ik aan. Gewoon. Buiten stopcontact met de goede vochtigheid dat hij kan hebben. Oké. Dat heet een IP-nummer, IP55, betekent dat hij heel veel vocht kan hebben. Oké. Dus zo.
Nou, en wat was het verhaal met die verlengsnoeren die je nu in de hand hebt? Nou, dat is niet zo'n bijzonder verhaal. Nee, maar je had gisteren iets verteld. Wat was dat nou? Je kon of voor €35 een verlengsnoer voor 20 meter kopen. Ik had 11 meter nodig. Ja. Of ik kon voor, ik geloof €8 in totaal, eentje van 5 en eentje van 6 meter kopen. Die kwam ik later tegen in de aanbieding, dus dan doe ik dat maar. Ja. Dus zo. Oké. Ja, je moet ook een beetje de camera kijken, hè? Ja. Ik moet ook een beetje in de camera kijken. Nou, ik kan er ook niks aan doen, hoor. Felix heeft er weer zin in vandaag, hè, schatje? Oh, was je weer lekker? Kijk, Felix heeft een hele nat snoetje. Hoi. Hallo, lieverd. Hoi. Nou, hier zijn we in onze achterste kelder. Hier is bijzonder weinig te beleven. Lekker nat, maar goed, dat heeft allemaal een reden. En hier is de muur naar dat pleintje wat ik net heb laten zien. En daar heeft Jules dus een gat geboord. En hier is al een kabel doorheen. Zie je? Nou ja, ik ga hem nu niet eruit trekken. Nee. Daar heeft iemand geen plezier aan. En hier komen we in onze stal. Dat was vroeger een varkensstal. En dit is nu onze werkplaats. Die moet ook nog een keer leuk gemaakt worden. Vooral handig ingericht. Maar goed, dat komt ook allemaal nog. Ik heb wat karton verzameld. En dat ga ik nu boven in de tuin brengen. Ik heb hier een kleine tuin-issue, probleempje. Namelijk deze fantastisch mooie Perzische slaapboom die we hier hebben. Echt prachtig is hij. En als het bloedheet is, is hij fantastisch, want dan geeft hij mooie schaduw. Maar onderaan die boom hebben we een bloemenperk. En die krijgen in de hoogzomer gewoon geen zon. Want hij beschermt het zo goed. Dus sommige planten, bloemen, zoals de Echinacea, die groeien gewoon niet. Die blijven klein. Dus ik ga ze verplaatsen naar het tuintje boven. Daar heb ik nog wel kale plekjes. En hoop ik dat ze daar lekker kunnen groeien en bloeien. Mijn karretje dat ik naar boven breng. Oké, ik ben weer in het tuintje hierboven. En ik heb net hier een Echinacea geplant. Nou, ik ben een beetje moe. Ik heb hier een nieuw groentebed aangelegd. Zelfde methode. Eerst karton, houthaksels die ik net gemaakt heb gisteren. Een beetje stro, aarde en compost. En ik heb hier spruitjes geplant voor in de winter. Ik ben een enorme fan van spruitjes. En gisteren heb ik hier bloemkool geplant en wat gezaaid. En hier ga ik dan ook nog wat zaaien, maar nu ben ik even klaar mee. Nou, ik ben blij hoe het eruit ziet. Bloemetjes zijn geplant en die zijn weer mooi. Zien er mooi uit. Met het hout erbij blijft het ook een beetje droger. Want volgende week is weer hittegolf van 35 graden. Ik ben er blij mee, maar nu ben ik even klaar. Ik heb hem toch iets te lang gekocht, maar dat geeft niet. Nou, liever te lang dan te kort. Hij gaat hier lekker langs de muur naar de uitgang. En ik heb al En je hebt het gefilmd, heel goed. Hier is het hele gebeuren, de aansluiting naar de moderne wereld. Dan kunnen we hier van alles doen. Bijvoorbeeld ook dit vloertje spuiten met de hoge drukspuit. Dat is ook nog iets wat moet gebeuren, maar we gebruiken deze ruimte verder niet. Deze plek behalve voor de tomaten.
En nou ja, moet ook een plek hebben waar je gewoon je tuinafval kan neergooien. Het is allemaal gemonteerd met soldeer en al. En nu even testen of het allemaal werkt. Super handig. Wat zeg je zelf? Yo! Die werkt. Dat is mooi. En alleen nog de bekabeling binnen even doen. En dan is het, klaar, dit klusje. Hier is de pomp in actie met een nieuwe stopcontact. Yay! En Jules natuurlijk ook, want die wou zijn gazon water geven. Oeps, het water is op. Ja, kijk, automatisch stopt hij in of dan pakt hij hem op. Ja, maar hij is wel bijna op. Klaar. We hebben een natte gazon. Ik denk niet dat het echt helpt voor deze plekken hier, want hier lopen we gewoon te vaak langs. Maar daar wel. Nou. Woe! Reset. Failure. Reset. Oh. Bij de bosmaaier. Oh, oké. Failure reset. Ja, Jules wou net de bosmaaier gebruiken, maar hij deed het niet. Tja. Nou, Jules gaat hier aan de slag om dit kleine pleintje van, wat is het, 10 vierkante meter schoon te maken. Nou, hartstikke goed. Ik hoopte eigenlijk dat in die hoop bladeren zich een egeltje zou gaan nestelen. Maar helaas hebben we geen egels gezien en daar gebeurde helemaal niks. Dus we halen het nu weg en we gaan het allemaal schoonmaken. En dan zijn we misschien geïnspireerd om hier iets verder mee te doen. Weten we nog niet. Goed zo, die klimop mag weg. Alle klimop mag weg van mij. Kijk hier. Oh, wacht even. Ja, die slaan overal wortels. Kijk er niet uit. Nou, de klimop hier is eigenlijk goed dood gegaan. Dan ga ik als ik er zin in heb, weer een beetje tegenlicht. Altijd weer een stukje weghalen. Maar die wortels die zijn zo verankerd in de muur. Dat is echt lastig om weg te halen. Dus als je hier nog een tip hebt, dan laat het me weten. Want de klimop houdt echt die muur bij elkaar. En dat is niet de bedoeling. Ik ben even in mijn tuintje hierboven. En ik heb hier een bezoeker die niet uitgenodigd is. 1, 2, 3, 4, 5 mollenhopen. Binnen 2 dagen. Nou, daar ben ik natuurlijk niet zo blij mee. Maar ik ben wel blij dat ik deze testtuin heb hier. En kan uitproberen wat werkt en niet werkt. Dus ik weet nu dat als ik hierboven de grote groentetuin ga aanleggen, dat ik dit soort bakken moet maken. En beginnen met de eerste laag met kippengaas. En dan karton. Want ik heb natuurlijk geen zin dat al mijn moeite voor niks is geweest en alleen maar de mollen eten geeft. Wat ik wel bijzonder vind is, ik heb namelijk gekeken overal op het weiland. En hier zijn nergens mollenhopen. Echt nergens. Maar je gaat 1 kleine moestuin aanleggen en ze vinden je. Gemeen, hè? Als je een goede truc hebt tegen mollen, laat het me weten. Ja, en ik zie ook al de eerste witte vlindertjes rondvliegen voor de bloemkool en de spruitjes. Dus daar moet ik ook wat aan doen, denk ik. Even netjes spannen.
de volgende keer. Hier wordt hard gewerkt. Hallo Jules. Het ziet er heel mooi uit zo van hierboven. Ja, dat is wel mooi, hè? Ja, ik weet het. Nou, ik ben benieuwd hoe het uit gaat zien als het gespoten is hier. Dit is de situatie met het mos weggeveegd. Het weer, ik hoorde iets geluid. Zit erop, bovenop. Poesie poepoe. Ja, je mag hier niet zijn, ruilmuisje. Je bent wel snoezig. Maar dat hoort niet, hè? In de keuken. Hoe krijgen we jou nou weer eruit? Het beestje ging ons fruit aanvreten. Verder zie ik niks wat hij gegeten heeft. Geen brood. Geen kattenvoer. Geen tomaten. En nu heeft hij zich ergens hier beneden verstopt. Ik weet niet waar. Misschien kunnen we hem filmen. Waar ben je?